Weliswaar is de voetbalvereniging Drachten nog niet gepromoveerd tot de eredivisie, maar toch werd er gespeeld tegen het eerste elftal van Feyenoord. Men moest het zelfs opnemen tegen de bekende gouden gids Cruyff, zodat bij een uitslag van 5-0 vastgesteld kan worden dat de Drachtsterclub eervol ten onder ging. Ja, jongens. Gaan we de hardware krijgen van komen? Ja, dat is vrij, hè?